Ja. Even kijken of we die hebben. Kijk eens naar de idee die blauw. Kijk, daar is die met die scherpe stekels hier. Die heeft ook scherpe stekels. En die heeft zo'n... Kijk, die heeft zo'n mannetje op zijn schild. Dat is die wel. Zorg maar niet dat hem crasht terwijl dit filmpje bezig is. Eerst Zo is dat wel niet zeker. Op het filmpje zie je die auto's. Maar ik zie je papa niet. Oh jawel. Wow. Maar het gaat niet zo goed als buiten toen, hè? Ja, dat wel. Maar je ziet dat keihard. Je ziet dat niet zo hard als in het echt beweegt bij die robot. Nee, dat is gek. Dan zie je de robots. Maar dan lijkt het op dat het niet robots zijn. Of het niet. Wow. Wow. Ja, die gaat snel, hè? Ja. Wow, hey. Dat was eng. Zit dichtbij. Dat is veel wind.
is moeilijk om te filmen, ja. Ja, snel. En dat ding beweegt wel.